Waarom zijn we hier vanavond? Nou, we zijn hier omdat we hier 300 woningen gaan slopen. En we hebben als Mitros hebben we alle oud-bewoners uitgenodigd. We willen alle oud-bewoners een feestje geven. We willen alle omwonenden een feestje geven. Want die krijgen de komende tijd behoorlijk veel overlast natuurlijk door de sloop. En die hebben al een tijd tegen dit complex aan moeten kijken wat dichtgezet is. En we willen ook de stad een feestje geven. En proberen om op deze manier Overvecht toch een keer goed in de picture te brengen. En ook te laten zien dat er op Overvecht best leuke dingen gebeuren. Dat is afscheid nemen van dat oude. Daarom is het goed dat er een aantal oud bewoners zijn. Maar we zien het natuurlijk ook als een eerste begin van die vernieuwing van wat we dan maar even de spoorzone Overvecht-Zuid noemen. We beginnen hier op de Marie van Geijdreef. Wil je nieuw kunnen bouwen, moet je eerst slopen. Dus dat moet eerst. Dat slopen, dat duurt nog even. En dan kunnen hier toch op deze plek 300 nieuwe woningen gebouwd worden. Waar komen de dansers vandaan? De dansers zijn de studenten van de ROC Midden-Nederland. We hebben een mbo-opleiding, een driejarige mbo-opleiding die mensen opleidt tot ondernemer in dans, maar dan gericht op de urban scene, dus op de hip-hop scene, zeg maar. Deze show hebben we hem aangepast zodat het past binnen in het thema van het slopen van een nieuwe wijk. Daarom zaten er geluiden in van slopen en hamers en dat soort dingen om een beetje toch de aansluiting te vinden. Door de oud-bewoners is er veel energie ingestoken, las ik. Op wat voor manier? De oud-bewoners die hebben natuurlijk veel energie ingestoken doordat we natuurlijk heel lang met elkaar overlegd hebben van wat moet er met dit complex gebeuren. Hè? Kun je het gaan renoveren of moet je het gaan slopen? Dat heeft heel lang geduurd. En het is voor veel oud-bewoners is het een hele onzekere periode geweest van ja, wat gaat er met mijn huis gebeuren? Ja. En moet ik verhuizen of kan ik wel blijven wonen? En ja, als ik kan blijven wonen, gebeurt er dan nog iets aan mijn woning? Nou, al dat soort vragen, dat ja, geeft voor bewoners toch veel onzekerheid. En wat vind je van deze omgeving nu? Nou, heel erg leeg, hè, nu. Maar met die muziek erbij en heel veel mensen is het nu wel gezellig. Ja. Vooral ook goede actie om op deze manier die sloop wel onder de aandacht te brengen. Dat vind ik wel ook goed. Ja. Hoe vindt u het, mevrouw, vanavond? Ja, je bent er even uit. Het is even gezellig. En het is lang leren, want dan komt s'avonds nooit buiten. Nee, dat kan niet. Dat gaat niet. En dan was hij ook thuis. Je wou even kijken. Dus, en ik woon om de hoek. Ik kom niet zo ver te lopen. Dus uit en thuis. Ja, heerlijk, hè? Lekker hard. Nou. En uw zoon, heeft hij ook genoten? Hij vindt het leuk. Hoe vond je het optreden? Prima. Komen de meeste oud-bewoners terug? Nou, daar hebben we nog niet zo'n goed beeld van. Er hebben nu zeg maar zo'n 100 mensen van de 300 gezegd van nou, we houden die optie nog open. Dus we gaan na de vakantie, na de zomervakantie, gaan we een informatiebijeenkomst houden voor alle oud-bewoners. Waarin we de nieuwbouwplannen gaan presenteren. En dan zullen we de mensen ook vragen van nou, kun je nu al een beetje meer een beeld vormen of je wel of niet terug wilt komen. En ja, dan kunnen we een beetje bepalen van hoeveel dat er zijn. Ja. Ja, maar de mensen hebben tot aan het laatste oplevering van de laatste nieuwe woning, hebben ze de gelegenheid om te zeggen, nou, ik wil alsnog terugkomen. Dus dat is een hele lange periode. Het was ons een eer, een genoeg om hier te staan. We hopen dat we het volgend jaar weer staan, of bij de volgende sloop. Voor nu wil ik dat als ik de microfoon wegleg, we met z'n allen gaan springen. Gaat dat lukken? Oké dan, kan het poppen. Wat vond je van deze avond? Het is een te gekke omgeving om iets te mogen organiseren. Maar ja, helaas. Gaat binnenkort toch de bel erin. Of ja, die is er al in gegaan. Ja, ik heb er genoten. Vond het heerlijk. Ja. Mag morgen weer desnoods. Leuke band. Jij stond ook geweldig te swingen. Ja, daar hou ik van. Dat was goed te zien. Je had het naar je zin, hè? Ja. Erg leuk. Maar ik had wel meer opkomst verwacht van mensen uit de buurt. Kijk, hier hebben heel veel Marokkaanse mensen rond, maar die heb ik echt wel gemist hier. Ja. Hoe komt dat, denk je? Ik zou het echt niet weten. Ja, die zijn natuurlijk allemaal verhuisd en misschien verder uit de buurt. En misschien wisten ze het niet of... Dat weet ik niet. Overweg, we houden van jullie. We'll be right back.
was het nou om hier voor het laatst in het Mariakwartier op te treden? Ja, vet. Dat was mijn kamer. Die kunnen we vanaf hier zien waar de balkondeur open staat. Je hebt hier gewoond? Daar heb ik gewoond. Oh, daar. Waar de balkondeur open staat. En ik heb daar een jaartje gezeten, anderhalf jaar had ik twee huisgenoten. En ik hou sowieso van Overvecht. Ik ken hier iedereen. Ik heb hier op school gezeten. Ik heb hier veel familie wonen. En Overvecht is eigenlijk gewoon een soort thuisbasis. Niet eigenlijk, het is gewoon een thuisbasis voor mij. Al hang ik er niet zoveel de laatste tijd, maar toch is Overvecht gewoon Overvecht. Blijft ons dierbaar. Je was een schat, dankjewel. Ik heb genoten om oh, heerlijk. Echt lekker toch. Gaaf was je. Je was echt cool. Ja, mooi.